Vandaag wandel ik door het bos bij Lage Vuurse. Ja, inderdaad, de bossen rond kasteel Drakenstein. Het kasteel waar prinses Beatrix woont. Nou, dat is een prachtbos met in het midden ook nog een heidegebied. Dat heet de Stulpse Heide. Daar ben ik eigenlijk op afgekomen, want ik las dat daar een klapekster overwintert. Die werd deze week nog gezien, maar niet door mij. Ik heb hem niet gezien. Je mag ook niet over die heide lopen, dat is wel goed ook. Het is echt een afgesloten stuk. En heel uitgestrekt. Ik hoorde daar wel de boomleeuwerik zingen. En ik zag daar een sperwer zweven. In de lucht, hoog in de lucht. Maar het hoogtepunt, daar begin ik maar mee, van deze wandeling. Dat waren de sijsjes. Ik hoor ze nu ook weer. Ze zitten hoog in de bomen en het zijn echt enorme zwermen met sijsjes. Ze laten zich haast niet zien. En ze zijn ook hartstikke klein. Veel kleiner dan een vink, zoals je wel ziet. Maar je ziet ook meteen het verschil tussen mannetje en vrouwtje sijs. De vrouwtjes zijn gestreept, zijn wat donkergroen. Terwijl de mannetjes veel helderder geel zijn. Wel geel-groen, met zwart op de kop. Ze overwinteren hier. Sijsjes broeden in kleine aantallen in Nederland. Maar ze broeden vooral in het hoge noorden. Ze zullen straks wel weer terugvliegen. Natuurlijk zag ik hier ook de spechten. Nou ja, eigenlijk alleen de grote bonte specht die druk aan het balsen is. De kleine bonte specht heb ik wel gehoord, maar niet gezien. Andere soorten die druk aan het balsen zijn, dat zijn de vuurgoudhaantjes. En de boomklever. Deze boomklever zat minutenlang te zingen. De boomkruiper zag ik ook. Nou, maar die was gewoon lekker bezig met fourageren. Ik zag hier natuurlijk ook de gewone bosvogels. Roodborst. En winterkoninkje. En ben ik nog een soort vergeten? Ik zag ook nog een eekhoorn, maar dat is geen vogel. Eekhoorn hoog in die boom. En het is mooi om te zien hoe die van tak naar tak, van boom naar boom springt. Het hoogtepunt van deze vogelwandeling, de sijsjes. Een enorme wolk die ik hoorde, voortdurend, overal. En waarvan ik een enkeling zag. Het bos bij Lage Vuurse. Hier kun je heerlijk wandelen en in Lage Vuurse kun je heerlijk eten. Dus een ideaal gebied om hier eens even lekker vogels te gaan kijken.